het was weggegaan. En toen had ik dat gekregen. En toen gaat hij nog verder. Van wie heb je dat ijsje gekregen? Van de meneer. Van de meneer. Wauw, voilà. En wat deed het busje? Zong dat een liedje? Hè? Wat is dat een liedje zingen? Maakte dat een liedje? Zingt eens een liedje voor mama? Klink, klink, klank, klank. Nog? Nee, Nee, zing niet meer. zing je niet meer. Dat maakt heel hard lawaai. Ja? Klink, klink, klank, klank. Klink, klink, klink. Klink, klink, klank, klank. Klank daaraan. Wat hangt er waar aan? Janneke maan staat daar. Janneke maan. Janneke maan. De maan staat daar van boven. En wie ben jij? Megatobi. Ben jij Megatobi? Wat is jouw naam? Jan Klaas. Jan Klaas? En hoeveel jaar ben jij? 19 mei. Hoeveel? 19 mei. En hoeveel jaar ben je? 3 jaar. Bijna 3 jaar. Zeg je nog dag? Dag.